Welkom bij deze video wederom over marketing. En vandaag is het thema branding. En ik heb een hele speciale gast naast me, Sylvie van Luidspreker. En wie onze socials, onze LinkedIn in de gaten heeft gehouden, weet dat Luidspreker het brein is. Gewoon echt de geniuses achter hoe we er nu uitzien. We waren echt gewoon ugly as shit. En nu zijn we gewoon echt fantastisch. En jullie hebben dat mogelijk gemaakt. Ja, zeker. Met heel veel plezier moet ik zeggen. Dankjewel. Hele grote introductie. Ja, met heel veel plezier aan mogen werken. Dus het is ook een bedankje eigenlijk dat jullie vertrouwen in ons hebben gehad om het zo te mogen aanpakken. Want dat heeft natuurlijk ook wel lef en durf nodig, vind ik vaker bij een merk. Het was wel spannend. Heel spannend, heel spannend. Voor ons ook hoor. Ja. Het blijft voor ons, elke klant, elke opdracht is altijd een momentje van, oh, heel tof. Ja. En meestal de klanten, vooral bij jullie, super idee, waar jullie mee bezig zijn, super interessant. Daar willen we iets voor gaan doen. En ik denk dat dat voor onze studio ook heel belangrijk is, dat... En we geloven ook echt in de kracht van design. Dat die kracht ook echt naar buiten kan worden gebracht. En waar de klant ook echt iets aan heeft. Ja. Wat echt communicatie naar voren brengt. Dat het gewoon echt de wijde wereld door gaat. Op de juiste manier. Prachtig eruit ziet. En gewoon echt zijn dingetje doet. Ja. En voor ons is Ambrosia gewoon echt een fantastisch voorbeeld. Heel geslaagd. Ja. En heel trots op het werk ook. En ook namens jullie. Jullie hebben het gedurfd. Gedaan. Wij hebben daarmee mogen helpen. Dus ja, dat is echt helemaal heel top. Ja, nou super vet. Ik ben in ieder geval heel tevreden. Ik ga ervan blozen naast jou. Ik had de automatisch ook. Dus, ja, maar branding. We gaan, kijk, onze kijkers, dat zijn merken. En die weten alles over branding. Maar onze kijkers zijn ook wel lokale ondernemers. Ja. En branding, echt, dat is wel een beetje... Als ik dat tegen mijn ouders zeg, dan zeg ik... Branding, dat is een beetje de bullshit bingo misschien wel, maar het is super belangrijk. Ja. Dus kun je het minder wollig maken? Wat is branding? Ja, branding is ook al een enorm groot woord, moet ik zeggen. En het omvat ook enorm veel. Ja. Maar branding is eigenlijk hoe mensen tegen jouw merk aankijken. En bij veel mensen wordt het opgevat als een logo, een huisstijl, een kleur en een vorm. Maar het is veel meer dan dat. Ja. Het is echt de hele vormtaal eromheen, het verhaal, wat vertel je, hoe voel je bij het merk, wat wil je dat klanten bij het merk gaan voelen. Daarnaast zitten natuurlijk heel veel merken en branding in het hoofd. Ja. Ons hoofd is overvol. En daar moet je plekjes gaan vinden. Welke positionering neem je in? Welke doelgroep spreek je aan? Er zit heel veel achter. Ja. Er zit een missie en een visie. En voordat je die dingen allemaal gepositioneerd hebt, dan kan je pas echt bezig met de branding. Ja. Hoe komt het eruit te zien? Hoe voel ik me erbij? Hoe willen andere mensen het gaan opvatten? Dus het is vrij breed, maar ontzettend belangrijk. Ja, en wat ik vind dat jullie hebben gedaan en wat zo knap is dat je... al die breedheid en al die facetten, dat je dat wel in een soort essentie hebt gegoten, waarbij ik in kleurtjes, in vormen, in speelsigheid, dat je een soort Ambrosia op papier in kleurtjes en vormpjes. Ja. Dat je echt denkt, oké, dit is, je bouwt een soort Lego, soort van, en hey, dat zijn wij. Ja. En dat is wel echt heel knap. Het is echt... Ja, nee, dat is ook zeker. En het is ook heel doordacht. Ja. Wat je ook zegt, Lego heeft instructies. Je begint bij blokje 1 en je gaat naar blokje 365 misschien. Hè? Ja. En dat maakt het heel erg leuk. Want als je een piramide gaat bouwen en je begint niet onderaan, dan valt die overeind. Dan valt die om. En dat werkt niet. Nee. Dus het is ook vooral kijken naar een merk. En het is voor ons ook echt een co-creatie. Jullie weten waar jullie kant van zaken zit. Wij weten natuurlijk wat meer over branding, over design. Ja. En we beginnen eerst echt met babbelen van... hey, hoezo kom je bij ons? Hoezo heb je aangeklopt? Wat wil je graag bereiken? Zit je nog steeds in dezelfde positie waar je nu zit? Waar wil je naartoe? Ja. Toekomstgericht kijken. Welke doelgroep wil je aanspreken? Het kan best dat je zegt van... ik wil een hele andere doelgroep gaan aanspreken. Ja. Kijk, en daar kan je dan op gaan bouwen. En gaan kijken van wat is de strategie achter... En dat zijn een heel andere vormen taal die erbij hoort. Qua kleuren, qua blokken wat je al zegt, qua logo's. En stap voor stap zet je die samen vooruit om de juiste branding uiteindelijk neer te kunnen zetten. Ja, en is branding dan alleen iets voor de
de grote bedrijven, zeg maar, van de wereld? Of is het ook iets voor lokale ondernemers? Dat is voor iedereen. Ja? Het kan ontzettend groot zijn. Je kan een hele groep van bedrijven hebben die branding nodig hebben. Maar je kan het ook schalen naar een lokale ondernemer die ook branding nodig heeft. Want het is nog steeds een vorm van communicatie. En iedereen heeft dat nodig. En stel, ik start een winkel. Dus ik ben een plantenwinkel. Ik zie een plant staan. Ja. En we starten ermee. Of ik wil dat... Hoe ga ik dan aan de slag? Wanneer bel ik jullie? Op welk punt? Is dat de dag voordat ik open ga? Of is dat 3 jaar van tevoren? En welke stappen gaan we dan door? Hoe is dat voor mij als ondernemer? Ja, bel liever zo snel mogelijk. Bel zo snel mogelijk. Bel ons. Bel zo snel mogelijk. Het is natuurlijk heel belangrijk als je zegt, ga plantenwinkel beginnen. Punt 1, wat voor planten? Kijk, zijn het huisplanten, zijn het exotische planten? Ja. Het is een beetje je product definiëren. Dat helpt ons natuurlijk om te kijken welke positionering gaan we innemen. Het zijn natuurlijk een andere doelgroep. Dus klop bij ons aan als je een idee hebt van oké, dit product ga ik verkopen. Gaan we kijken, waar gaan we je positioneren? Ja. Dan ga je kijken naar de missie, dan ga je kijken naar de missie, de visie en de doelgroepen. Ja. Daarop kun je baseren van oké, we gaan deze richting op. Ja. Ja, stel je voor, je pakt een doelgroep, veel families die willen graag planten in het huis, die hebben een huis gekocht. Hè. Kijk, dat zou een doelgroep kunnen zijn. Ja. Dat is een heel andere doelgroep dan dat je studenten hebt. Ja. Of misschien wat oudere generatie. Ja. Dus je gaat daarop aanpassen. Kijk, en dan kunnen we samen gaan kijken, hoe gaan we het aanvliegen? Ja. Wat voor logo zit erbij? Wat vinden we zelf mooi? Wat spreekt de doelgroep aan? En dan kunnen we langzaam verder bouwen. Ja, dat leuk. Ja, bij ons heeft het, want we hebben in januari hebben jullie aangeklopt. April aan de slag gegaan en ik denk echt in augustus of zo. Ja. Toen waren we geboren. Ja. Toen waren we er. Toen moest het nog op de website, maar toen ontstond de nieuwe Embrosa. Ja, dus zo lang heb je ook wel nodig in dat onderzoek. Ja, zeker weten. Ik denk dat je echt moet evalueren eerst. En vooral ook, het is ook een soort van kennismaking. Hè? Elkaar leren kennen. We leren jullie kennen als persoon, maar ook als merk. Daarnaast leren jullie ons kennen, hoe wij werken. Dat is ook natuurlijk een proces. Dus het is ook goed om samen af te stemmen altijd van tevoren. Communicatie is heel erg belangrijk. En dan samen vaststellen, hoe gaan we het proces doorlopen. Er zitten al wat meetings tussen. En dan stap voor stap houden we elkaar ook op de hoogte. Wij doen graag tussentijdse meetings om te zeggen van hey, wat vinden jullie hiervan? Is het een beetje in de richting waar jullie ook aan het denken zijn? En dan ga je langzaam verder. En zo bouw je het eigenlijk op. Ik denk dat wij ook nooit zomaar iets over de schutting gooien. Hier zijn we. Dit is het. Hè? Dat je denkt, oh nee. Nee, ja zeker. Ja. Dit is echt, voor ons is het echt co-creatie. Het is een samenwerking van jullie weten jullie kant, wij weten onze kant. En dat moet gewoon samenkomen. Ja. En dat is echt iets wat je samen doorloopt. En heb je ooit al meegemaakt dat mensen al iets hebben, een logo? Een bedrijf of wat dan ook. En dat je het moet herzien, dat er iets nieuws op moet komen. Bijvoorbeeld omdat een bedrijf wordt overgenomen of omdat er gewoon een beetje een nieuw jasje nodig is. Zien we eigenlijk heel erg vaak. Het is vaak dat het wordt overgenomen voor een of andere reden. En dan komt bij ons de vraag, neem je het mee of gooi je het weg? Ja. In principe. Hè? Kijk, dat zit al in de naam. Het zit misschien in het logo. En voor ons is het altijd het eerste, even kijken wat we hebben. Ja. Stop, even op de plaats. We kijken, we evalueren. Kijk, als het een naam is en die is heel erg naamsbekend. Mensen kennen hem. Houden we het. Ja. Het is ook een evaluatie van, oké, hoe wordt het onder de klanten? Hè? Wat vindt iedereen ervan? Ja. Dus als iedereen mooie associaties heeft met de naam of het product, zeker houden. Ja. En dan is het kijken van, houden we de naam? Ja, we hebben mooie associaties erbij. En ook qua toekomstgericht van, daar willen we naartoe. Of daar zijn we of gaan we naartoe. Hoe ziet het logo dan eruit? Wat voor branding zit erbij? Is dat nog relevant? Is het nog up-to-date? Moeten we het gaan aanpassen? Ja, want je wil dat het echt weer 10 jaar meegaat. Ja, je wil een duurzaam merk neerzetten. Ja. Het is niet zoiets wat je zomaar weg kan gooien, want het heeft geen zin. Je moet er echt aan gaan bouwen. Er komt een verhaal omheen en dat moet consistent worden doorgevoerd. Hè? Op alles wat je ziet qua uitingen, misschien in de winkel zelf. Op de website, social media, alles moet een mooi verhaal en geheel vormen. Anders kan je het ook niet onthouden als een merk of een brand zijn.
dan vergeet je het. En dat overal verhaal. Ja. En het overvolle hoofd. En het overvolle hoofd. Ja, precies. Kijk, maar daar moet je een plekje vinden natuurlijk. Hè? Ja. Want kijk, in het dagelijks leven, we zien zoveel, we worden geprikkeld door alles. Je moet echt een plekje zoeken wat redelijk uniek is. Ja. Wat je moet onthouden. Kijk, want dat is natuurlijk ook belangrijk. Eigenlijk, de meer dat je het ziet en de meer dat je op een manier is dat je denkt van... hé, dat heb ik echt gezien, ik ken dat verhaal. Dat is super interessant. Weet je, je moet connecties gaan bouwen en bruggetjes gaan vinden, zodat je dingen gaat onthouden. Kijk, en als je dingen gaat onthouden, moet het wel hetzelfde verhaal zijn. Want als je overal verschillende verhalen en overal verschillende uitingen ziet, dan wordt het heel erg moeilijk. Ja, en hoe denk je dat branding, want waar we het voor doen, onze missie is lokale ondernemers sterken, zeg maar. Zorgen dat die winkelstraat blijft bestaan. En we zoeken dan de hulp van merken in om ze te ondersteunen, want die hebben vaak wel marketeers zitten en afdelingen. Hoe helpt branding een lokale ondernemer? Gewoon concreet, hoe ziet dat eruit? Dus hoe is dat in de praktijk? Ja, dat is een hele goede vraag. En ik denk dat die vraag ook meestal onderschat wordt door de lokale ondernemer. Ik denk weer, het is het verhaal vertellen van. Het is een herkenningspunt uiteraard als je de winkel binnenloopt. Wat zie je, wat voel ik? Ja, dus posters, meubilair, precies. Dat ook al. Verpakkingen, hoe het personeel met jou omgaat, hoort ook eigenlijk bij branding. Het is het verhaal op zich, misschien wat ruik je. Ja, ruiken. Dat zijn maar allemaal prikkels. Hè? Ik kwam laatst bij een restaurant binnen en toiletlucht. Ben je toch meteen weg of niet? Ja, we hadden gereserveerd met een groep, dus we konden niet weg. Ja. Maar het was echt verschrikkelijk. Maar dat zijn associaties met dat merk, met dat restaurant dan. Precies. Ja. Het is ook vaak als je uit binnenlucht, is een bepaald luchtje. Kijk, de Efteling doet dit heel erg goed. Ja. Die hebben bepaalde luchtjes voor bepaalde attracties. Je weet meteen, dat is de Efteling. Echt? Ja. Serieus? Ja. En het personeel is ook gebriefd op een bepaalde manier. Alles is daar gebrand. Ja. Alle zintuigen, zou ik het zo zeggen. En dat is wel heel erg mooi. Zintuigen prikkelen hoort ook heel erg bij de branding experience, zou ik maar zeggen. Dus als je een winkel binnenloopt, is natuurlijk, je ziet het. Ja. Dus wat je zegt, posters, behangpapier, misschien dingen op de vloer. Ja, stickers. Alles wat je aanraakt. Hè. Kijk, want wat wel heel mooi is van lokale ondernemers, is dat je nog steeds dingen kan aanpassen. Ja. Je kan het voelen. Hè. Kijk, want als je een bank online staat, kan je niet voelen. Dat voelt fantastisch. Ja. Dat wil ik hebben. Leolux, dit voelt fantastisch. Ja. Ja, toch? Ja. Kijk, en dit is gewoon echt een super voordeel van een lokale ondernemer. Laat die mensen lekker zitten, laat ze lekker voelen. Hè? Hoe is de atmosfeer? Hoe praat het personeel met jou? En dat is zo belangrijk. Ja, jeetje. Maar en dan, zo'n lokale ondernemer, die heeft zijn winkel op orde en die wil meer aan marketing gaan doen of naar buiten treden. Ja. En die verkoopt allerlei producten. Ja. Nou, met planten is misschien lastig omdat daar minder merken aan zitten. Maar we zijn actief in de brillen. Ja. Er zijn allerlei prachtige, super vette brillenmerken. En die hebben ook marketingmaterialen. Hoe ga je daar als lokale ondernemer om? Want je hebt je eigen... Je hebt met luidspreker gewerkt. Een vet merk neergezet. Ja. Je bent gewoon echt de bom. En dan komt er een ander merk die zegt... Nee, maar je moet het op mijn manier doen. Hoe zie jij dat? Dat is een hele lastige, denk ik, voor lokale ondernemer. Punt 1 hebben ze er waarschijnlijk geen tijd voor. En punt 2 weten ze niet hoe ze ermee om moeten gaan. Nee. Ik denk dat inderdaad, je krijgt waarschijnlijk van bovenaf van die klant krijg je natuurlijk richtlijnen hoe je ze moet gebruiken. Het is natuurlijk altijd belangrijk om het logo mee te nemen. Dus logo's niet wegsnijden. Oké, dus een waarborging van kwaliteit. Het maakt het ook echt. Hè? Ja. Dat is ook echt van, dit is ik hoor bij dit merk. Hè? En ik denk dat dat heel belangrijk is. Dus waardeer en behandel de tools die je krijgt ook echt hoe ze behandeld moeten worden. Ja. Kijk, je hebt natuurlijk uiteraard wat vrijheid. Ja. Hè? Jij kent de lokale klant. Dus als je zegt van, nou goed, ik wil dat graag zo hebben hangen, communiceer dat. Ja. Laat het even door iemand zien van, hey, is dit de juiste manier om het te doen? Hè? Ja. Ik heb een logo erop staan, ik heb de afbeeld, hè? De bril staat erop, natuurlijk heel belangrijk. Dat alle elementen qua communicatie goed staan. En ik denk dat je dan gewoon echt goed bezig bent. Ja, golden bent. Dan heb je... Ja, het is ook weer de co-productie of het is een samenwerking. Zeker zeker. Wij zien het wel vaker dat je bijvoorbeeld een carousel zou maken, waarbij soms merkmaterialen er zijn.
en wat materialen van de ondernemer. Ja. Zodat een image in stand wordt gehouden, maar dat er wel ruimte is voor allebei. Ja, zeker weten. Of dat je een foto, de poster in de etalage en dat je daar een foto van maakt. Want dan is het in de context van jouw winkel. Ja. En dan heb je het wel gecombineerd op een professionele manier. Ja, dat precies. Kijk, en dat kan je weer naar buiten brengen. Zeggen op social media of op de website. Of misschien wel advertenties online. Ja. Dus dan heb je een combinatie van. En dan krijg je ook echt de klantel, zou ik maar zeggen, naar de winkel zelf. Je zegt, hey, dat heb ik gezien. Kom eens binnenlopen. Ja. Je hebt ook dat soort merkbrillen, zou ik het zo zeggen. Vind ik interessant, want de logo stond erop. Dus ik weet wat het is. Ja, precies. Inderdaad, ik weet dat het merk was. Ja, ik herken het. En dat is natuurlijk ook wel heel erg belangrijk. Hè? Dus dan zeg ik al niks afsnijden, want anders herken je niet meer. Dan weet je niet meer hoe en wat. Want mensen vinden merken, daar zit een bepaalde kwaliteit aan. Vertrouwen, hè? Die hebben er heel lang aan gewerkt om dat vast te stellen en in het hoofd te komen van de klanten. Dus belangrijk. Ja, dus respecteer dat ook. Het lijkt me ook wel heel frustrerend dat als je een brandmanager bent en je hebt echt je best gedaan voor een mooie campagne. En dan kom je het tegen en dan denk je, oh nee, hier zijn de stickers overheen geplakt op Instagram. Dat is, dat doet ook een beetje zeer dan, denk ik. Ja, het doet heel veel pijn. Maar aan de ene kant denk ik gewoon van een marketeer point of view, zou ik het zo zeggen, is het ook een leermoment. Want je moet wel rekening mee houden dat wat je ook mee bezig bent en wat je bent aan het maken, dat gefilterd moet worden en opgepakt door heel veel verschillende uitingen, verschillende mensen, verschillende bedrijven. Dus je moet rekening houden dat je eigenlijk dingen maakt die wel implementeerbaar zijn. Ja. Dus die assets die je naar mensen verdeelt of over de bedrijven of de winkels verdeelt, dat die wel op een juiste manier gebruikt kunnen worden. Ja, en gemakkelijk ook. Ik zag ook Dropboxen met TIFF-files die dan niet gedownload kunnen worden. Ja, daar kun je niks mee. Nee, als je op je telefoon zit, nu wil ik dit naar Instagram delen. Ja, dat nee, lukt veel niet. te groot. Ja. Dat soort dingen. Dus ik denk wel dat er echt rekening mee moet worden gehouden. Dus dat is misschien ook een leermoment. Dat even oké, volgende keer denk ik dat we dit en dit. Weet je wel, je kan ook dingen klaarzetten, mooie PNG's. Kun je gebruiken voor online. Grotere bestanden doen voor de posters. Precies. Dus het gewoon mooi gecategoriseerd wordt op die manier. Ja, ook doelgroeponderzoek en hoe gebruiken zij het. Ja, precies. Ja. En is er nou een merk waar jij zegt van, ik ben echt, daar word ik zo blij van. Dat is echt... Er zijn er 2 Ja? eigenlijk, ja. Ja, 1 vind ik Hema, vind ik echt helemaal top. Ontzettend groot merk natuurlijk ook voor Nederland en internationaal. Maar ze doen het zo goed. Ja. Ik ben ook echt fan. Ja, ik vind het geweldig. Van panties tot pennen. Gewoon blij. Gewoon alles. Het is gewoon zo goed doorgevoerd. Kijk, van de grote natuurlijk, van de Hema tot de lokale Hema's. Hè, die we echt in elke stad hebben. Ja. Vrij kleine steden ook nog. Ja. Alles is geweldig doorgevoerd. Het idee is gewoon zo simpel. Ja. Maar dat simpele idee is zo moeilijk om door te voeren. Ja. En ze doen het zo ontzettend goed. Want ik zeg al van, als ik een Hema kan binnenlopen, word ik heel blij, word ik heel rustig. Want ik weet waar alles is. Consistent, duidelijk gecommuniceerd, geen poespas eromheen. Maar het wordt niet goedkoop. Nee. Terwijl het niet duur is, maar het heeft in ieder geval bij mij geen goedkoop gevoel. Nee, zeker niet. Nee, kijk, je kan ook naar andere winkels gaan en misschien heb je daar dezelfde producten aan. Maar toch kies je dan toch voor, om naar de Hema te gaan. Ja, ik zou ook echt aandelen Hema kopen. Ja, dus, toch? Ja, ik vind dat echt vind ik geweldig. Het tweede merk, niet zozeer in winkel gezien, maar ik vind Tony Chocolonely vind ik helemaal geweldig. Ja. Kijk, Lavador heet het, hoe het eruit ziet. Het is gewoon uniek in zijn eigen manier, zou ik maar zeggen. En de missie die tot in de blokjes. Ja, helemaal. Dat is echt tot in detail doorgevoerd. Ja. Nou, ik vind het helemaal geweldig. Ja. Ik heb er bij nog geen ander merk gezien en ik vind dat gedeelte van lef en de durf. Ik zie die boardmeetings al gebeuren, weet je wel? Dat je soms die meetings zegt van, dit wordt moeilijk om te verkopen, dit idee. Want iemand echt heeft gezegd, dit gaan we doen. En dit gaan we doorvoeren. Want vaker wordt het wel verwaterd en breekt het wel. Ja, precies, breekt het idee wat af, omdat iedereen zich daarin moet kunnen vinden. Maar dit is echt een idee van, nee, hier staan we echt voor. Ja. En dat vind ik zo mooi. Vind ik prachtig. Ja, ik vind het ook. En wat is jouw favoriete smaak dan? Welk kleurtje? Karamel, zeezout. Oh, toch? Oranje ook? Ja, zeker. Dat is ook wel een favoriet hoor, inderdaad. Of een hele donkere
pure chocola voor een kopje koffie erbij te hebben. Maar, het enige vind ik bij Tony dat ze die rode en die blauwe hebben omgewisseld. Dat heel is verwarrend. Heel verwarrend. Dit is echt super naar. Dat is inderdaad. Ik moet nu echt gaan lezen wat de verpakking zegt. En de meeste mensen lezen niet. Maak hem half-half. Dan kun je gewoon... Mogen een half-half Tony Chocoloni? Ja, Tony. Als je luistert... Hey, of een Koningsdag-editie is ook goed. Rood, wit, blauw, prima. Ja, vind ik ook. Ja. En nu ook voor Sinterklaas, heel leuk, hebben ze ook Sinterklaasboek gedaan. Alle letters uiteraard. En weer chocola is gewoon super. Ja, chocola is ook zo altijd blij mee. Ja, maak je ook inderdaad. Ja, wat leuk. Nou, hebben we nog iets over branding waar we het niet over hebben gehad, wat je wel graag zou willen delen? Ik ben niet bang voor branding, denk ik altijd. Ik denk dat branding zo'n hoge drempel heeft gekregen, zo moeilijk wordt uitgelegd. Het is niet moeilijk, het is communiceren, het is een co-creatie en het is gewoon heel erg leuk en heel belangrijk. En het maakt de wereld, hopelijk als je het goed doet, makkelijker te lezen, te navigeren, te communiceren en gewoon leuk. En durf bij branding. Ja, gewoon lekker uit de band springen. Ja, precies. En dat maakt je ook wel uniek. Er wat moois van, hè? Maak de wereld dan wat mooier met de dingen die we kunnen zien, die we kunnen voelen, die we kunnen ruiken. Ik vind dat toch wel echt wel een eer dat je daaraan mee mag werken. En wat voor type bedrijf, en je hoeft geen namen of zo te noemen, maar wat voor type bedrijf die zou ik onder handen willen nemen? Ik denk, dat is zo'n suf product, daar kunnen wij echt iets fantastisch van maken. Oh, zoveel. Zoveel. Dan moet ik wel zeggen, wordt veel meer gedaan. Kijk, als je naar de drankindustrie kijkt... Nee, ik weet er een. Ja? Transport. Oh, ja. Transport. Niet die netwerkjes en die dingen. Logistiek en transport. Logistiek en transport. Bel ons. Bel luisteren. Kijk, als ik zo'n vrachtwagen... Kijk, als ik zeg, vrachtwagen is natuurlijk meer in de logistiek. Maar als ik zo'n vrachtwagen zie voorbij, zie ik zo'n groot... canvas, zou ik maar zeggen, zo'n groot beeld dat je denkt van, daar moeten we iets mee. Je rijdt gewoon met reclame. Hoe kunnen we dit beter maken? Er staat natuurlijk altijd logo op, wat ik waardeer, uiteraard natuurlijk. Maar hoezo gaan we niet samenwerken met bepaalde dingen? Je hebt zo'n groot canvas dat gewoon voorbij rijdt, overal door heel Nederland, door heel Europa, door de hele wereld. En je hebt soms wel die achterkleppen die worden verkocht of verhuurd, maar dat is dan weer net niet de branding van het merk, zeg maar. Dat is van het logistieke bedrijf zelf. Ja, precies. Ja, ik vind dat we daar zoveel meer kunnen doen, denk ik. Dat vind ik wel heel erg leuk. Ja, dat is wel een goeie. Een oproep dus voor alle logistieke vrienden op dit kanaal. Misschien wel. Daarnaast chocola ook. Ja, chocola. Dat is ook goed. Nou, ik heb eigenlijk niks meer toe te voegen. Jij nog? Nee, helemaal niet. Ik vond het heel erg leuk. Ik ook. Ja. Nou, dankjewel. Sylvie van Luidspreker. Dankjewel. Lieve merken en ook lokale ondernemers, logistiekelingen en Tony's van deze wereld. Ga aan de branding. Maak de wereld makkelijker, mooier en doe het met Luidspreker. Zeker. Klinkt goed. Nice. Nou, vergeet ik weer. Welke heb je een naam? Met wie ik moet spreken? Wat? De HEMA zou leuk zijn, of Tony. Ja. Maar heb je ook nog dat je denkt, nou, als er iemand op de bank, een persoon in vlees en bloed die je kent. Oh ja, dat is een hele goeie. Ken je nog iemand? Nou, ja. Goed, maar die is niet echt heel erg lokaal. Maar ik zou Simon Sinek heel graag op de bank willen hebben. Gewoon qua strategisch, al die gedachten. Ik vind het zo mooi om zo'n hele goede basis te hebben om daarop te kunnen bouwen. En die heeft echt zoveel knowledge. Die heeft de wereld veranderd met gewoon why. Ja. Toch? De Golden Circle. De Golden Circle. Ja, nou, dat vind ik helemaal top. Vind ik heel interessant. Nou, ik weet niet of het lukt. Dit is redelijk Vraag ambitieus, zou ik zeggen. Ja. Simon, will you come to Venlo? To the Maaspoort. We will fill the theater. Simon, please come to Venlo. Luidspreker and Ambrosia will host you. That's it. Simon, if you're listening, you need to come. Yeah. We've got some stuff we want to talk to you about. Yes. And learn, obviously, from you. Yeah, and don't ask why, just come. That's a good one. Yeah. I love it. Nou. Super. Ik vond hem echt super tof.